jij bent, wordt nu als hielerlikker neergezet door Angela de Jong. Ja, maar wat Angela de Jong vindt, daar heb ik echt populair schijt aan. En daar kan ik heel goed tegen. En Angela, ik vind Angela de Jong iemand die met een hetze bezig is. Ja, maar... En dat kan ik aantonen. En Angela de Jong mag mij een hielerlikker noemen. Maar, dat vind ik helemaal niet erg. Die hetze, want ik heb even gezocht. Sinds deze zomer heeft ze 8 columns geschreven over Talpa. Dat is toch niet zo heel veel, of wel? Nou. Los van deze week. Want deze week heeft ze er wel 10 geschreven, volgens mij. Maar... Nou, ik geloof vandaag 4 ook, hè. Ja, de laatste ja, dat zijn we een worst. De laatste is positief, hè? Ik zit blij hier, met het feit dat hij gedraaid is. Ik zit hier en ik geef mijn mening. Ja. En Angela de Jong mag ook haar mening geven. En ze mag alles over me schrijven. Ja, nee, maar omdat je het ook regelmatig eens zijn destijds met... Oh ja, maar ik moet luisteren. Als zij geboycott wordt door het AD... ben ik de enige in Nederland die het opneemt voor Angela de Jong. Hmm. Heb ik ook tegen John de Mol gezegd. Ja. En datzelfde gold toen de Show News zich ook niet heel erg objectief uitdrukte toen. Nee, precies, ja, precies. Dus jullie zijn het ook nog wel eens eens. Ik moet even bijzeggen, iedereen denkt, we hebben haar niet uitgenodigd. We hebben haar afgelopen dinsdag al uitgenodigd voor de uitzending van gisteren. Maar ze gaf de voorkeur aan Bo, omdat ze daar al eerder een afspraak mee had. Maar het is ook niet zo dat we elkaar uitsluiten. Hè. Dus, oh nee, maar nee. Angela de Jong is hier van harte welkom. Ja. Dat is geen probleem. Maar en zij is ook niet de flauwste trouwens. Die gaat ook gewoon hier zitten, weet ik zeker.